Met meer dan 1000 registreerde dorpsverenigingen blijft amateurkunst een dragende factor van de Friese cultuur. Enthousiaste vrijwilligers die haar met het en ziel inzetten voor toneel, dansje of muziek. Maar de dorpen maakt zich slim zorgen voor de toekomst. Vooral zo'n de provincie de verantwoordelijkheid voor de amateurkunst terugscoot had naar de gemeentelijke centra voor de kunsten. Want die doen in wezen eigenlijk helemaal niks voor de amateurkunst. Die doen niks voor de toneelvereniging op het dorpen. En het gros van de gemeentes kent ik net. Dus wij zitten gewoon in de kniepen. Wij zitten tussen de wal en het schip. Na een jeder onderzoek over het amateurtoneel in Friesland komt van een medium volslijn rapport hoe de Friese amateurkunsten hoe langer worden om cultuurdebutière Janne Wietske de Vries. Nevens de geerstollers maar de provincie zo gauw mogelijk ingrijpen. Als er net gauw wat gebeurt, dan krijgen we het probleem omdat het Rijk minder subsidie houdt in het nieuwe beleid, dat weten we al een jaar, dat de provincie doet dat en de provincie trekt zich meer waarom, dan krijgen we nog meer marktwerking. Dat ken ik net op dit stuit, want dan gaat het helemaal kapot. Het gat wat er zit tussen kunstwerk en de Centrum voor de Kunst is net opvuld en dat zo moeten. En ik zou net eerlijk zijn dat de gemeentes dat kennen. Misschien als de hele gemeentes die er zitten te komen. Misschien is dat een oplossing. Maar als de gemeentes het niet kennen zullen de provincie er wel maken. Ja, en als de provincie het dan net docht? Dan hebben we een probleem. En daar ben we weer. Deputaire de Vries wil nog geen financiële tassissingsdwaan. Dat er wat verrooien moet, staat vast. Misschien maakt dat wel oors. En daar ben ik met de gemeente nog in peteer. Hoe oors? Wij zwaarden Malkoor in Friesland voor een goede culturele infrastructuur. En daar haast die brede basis van amateurs, werd de gemeente verantwoordelijk voor binnen. En daar haast de top in Friesland, werd de provincie verantwoordelijk voor is. En dat tussenniveau, dat ben die 6 regiokeren, daar zorgen wij Malkoor hoe we zo goed mogelijk de verschijningen in de lucht houden.